Je wordt weer zo'n typische novemberdag. Grijs, grauw, hier en daar een beetje zinnen en hier en daar een beetje ruim. Wel, joen en vannacht. Ja, we hebben kans op een paar buien in het kust- en watergebied. Misschien wel met tongen zelfs. Ja, en dan op het Versloon, buiken of het lichte ruim, droge perioden, kans op mist. Met name in het zuiden en in het oosten van de provincie. Temperaturen 12, 3 graden, maar in het watergebied zijn 4 of 5 graden. En dan de wind, die komt uit noordelijke richting. In het watergebied vrij krachtig, op horen plakken meestal tijd zwak. Dan zetten we terug naar morgen. Ik heb daar mooi een mix uiteindelijk. Bewolking, wat ruim, droge perioden, wat zinnen. Ja, nou ja, dat is het beeld dan. En de temperaturen, sommige bij de 6 of 8 graden. De hoogste temperaturen op de eiland. En de wind nog altijd uit noordelijke richting. Matig en krachtig, de krachtige wind in het kust- en watergebied. We zoeken vooruit en dan wordt het wat kouder. Ja, toonsje, vreed en sneeuwen. De temperaturen om bij de 4 of de 6 graden heen. In de nachten om de 0 graden heen. Dat betekent op plakken toch wel kans op lens, want dan ben ik buien. Vooral op vreed en sneeuw en ik nog maar kans op weer te sneeuwen. Nou ja, nog eens een keer zijn, dat past natuurlijk bij deze tijd van het hier. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.